zal ik jou ook kunnen vertellen. Mijn vader. Harry Haaks. Man zonder echtgenoten. Alleen met de 3 kinderen. Boomchirurg. Godsnaam, boomchirurg. Hoe kan je een gezin onderhouden als boomchirurg? En jij. Jij stond daar 40 jaar te kijken naar ons. Op afstand. Jij had een mooi leven. Jij gaf niet om ons. Ik stond er alleen voor. Als kind. Samen met mijn vader. Een vader die afgezodderd was. Afgezodderd van deze wereld. Geen emoties. Wachtend op de woorden. Wachtend naar liefde. Maar jij gaf niet op ons. 40 jaar lang wachten. Op die woorden tot op zijn sterfbed. Zoon. Ik ben trots op je. Ik hou van je. Dat had ik je ook kunnen vertellen. Op de leeftijd waarop je met speelgoed behoorde te spelen, werd er al veel van je verwacht. Kin omhoog. Borst vooruit. Prestaties. Dat is wat telt. Die fabriek. Die verfoeide fabriek. Je hebt daar niks te zoeken. Jij bent beter dan dat. Je moet beter zijn dan dat. Als je je best niet doet. Een teleurstelling. Ben jij een teleurstelling? Zou hij het goedkeuren? Zou hij trots op jou zijn? Angst. Die schaduw. Die schaduw die achtervolgt mij. Waar ik ook heen ga. In elke handeling en alles wat ik doe. Ik vervloek die schaduw. Wanneer leer je dat je trots mag zijn op jezelf? Dat kind of van jongs af aan veel te groot moest zijn. En dat kind. Ik. Het kind van mijn vader. Vroeger als kind kon ik heel moeilijk uit mijn woorden komen. Ik heb geen idee hoe dat is geweest. En ik beukte er al heel snel op los, omdat ik gewoon niet daarmee kon leven. Ik, als een dolle dwaas, ging ik vaak tekeer op school. Maar ze hadden al snel in de gaten dat er met Roy niet viel te sollen. Wat ik ook toen deed, ik sloot vriendschappen met de pispaaltjes in de klas, zodat ik hen ook bescherming kon bieden, omdat ik hun onmacht ook voelde. Ik wilde hen ook laten zien dat je je weg omhoog kan knokken in de hiërarchie. Als je maar in jezelf gelooft en dat je het kan. En dat heeft mij altijd geholpen. Mijn allerliefste papa die altijd mij heeft gesteund in alles. En die er nu niet meer is. Wanneer je altijd sterk en krachtig overkomt, beseft niemand dat jij ook pijn ervaart. Ze zeggen, je bent toch opgegroeid zonder vader.
Je hebt hem niet nodig. Soms lijkt het zelfs alsof je niets mag voelen. Omdat jij sterk bent in hun ogen. Maar diep van binnen ben je gebroken. Stiekem hopend op die ene dag dat je trouwt en je vader je weggeeft. Verbondenheid, trots. Dat laatste moment dat je zijn kleine meisje mag zijn. Wie ben jij om te bepalen hoe ik me zou moeten voelen? Ik wil niet zoals mijn vader zijn. Ja, ik ben je moeder.